Het sleutelbosk kunnen de wijkverplegers in Snits tenij thuis letten. Maar alleen de smartphone in de jasboeze gaan ze op een paard. De familie Kuipers had het smartphone-slot zo'n kwart onderdoor. Voorheen plakten we een briefje op de deur en daar stond op thuiszorg graag achterom. En dan moest de achterdeur geopend worden en blijven. En dan wist je nooit wie er achterop zou komen. En dit vonden we een veel veiliger systeem eigenlijk. De deur ging gewoon op slot blijven. Met de smartphone in de hand komt de verpleegkundige binnen. Alle medewerkers hebben een app op de telefoon geïnstalleerd. En daar staan alle cliënten in. Dan kies je naar de voordeur en dan moest even het systeem wekkerklapje als het ware. En dan druk je op deur openen en dan gaat het doorriepen. En dat betekent dat dit soort sleutelkastjes mogelijk verdwijnen zullen uit het straatbeeld. Het zal de veiligheid van de cliënten vergroten. Net alleen omdat de kastjes makkelijk open te breken binnen, maar ook omdat de kastjes extra zichtbaar maken waar de orderijn te vinden is. Dat kastje aan de muur, daaraan kun je zien dat er in dat huis zorg verleend wordt. En dat is niet altijd even prettig. Als je een kastje aan de muur hangt, dan kan iemand zien van hier wordt thuiszorg gegeven. En dat zou kunnen betekenen dat ze denken, dat is iemand die wat kwetsbaarder is. En dat zou onveiliger kunnen zijn. Het hoeft niet, maar het zou kunnen. Dat kastje zou je open kunnen breken. En dat waren de alrone jaren 40 te vaak. In heel Nederland gaat in 2012 om goed 200 inbraken. Toch binnen direct nog wel vragen over de veiligheid van dit systeem. Is het wiegelijks net te hacken? Dit systeem is heel erg veilig, omdat iedere keer als er een medewerker voor die deur staat en op haar appje klikt, ik wil naar binnen, dan komt er een nieuwe code. En die code wordt iedere keer als er de deur open moet, versleuteld. Dus het is elke keer een nieuwe code. Nevens de Zweedse betinkers van het systeem is het zelfs beter beveiligd als internetbankieren. De eerste 10 mensen gaan nou het systeem krijgen en het is de bedoeling dat dat tussen maanden verdubbelen wordt. Uiteindelijk moeten alle klanten van Thuiszorg Zuidwest-Friesland dit nieuwe veilige systeem krijgen kunnen. De sleutelkastjes verdwijnen dan definitief.